en op initiatief van Willy wordt. Ja, die weet dat. Gaan we dat ook doen? Nou, ik stuur me wel aan hoe zij af en toe erbij lopen. Zo slonzig, echt zo'n Hollandse boeren die op de camping zitten, maar dan nog slechter gekleed. Ik kijk nog één keer hoe jullie eruit zien. Het is toch bijzonder dat je als boer naar binnen gaat en als heer naar buiten komt. Hé? Je wordt nog knapper ook nog. Kleren maken de man. Hallo! Hallo! Hallo, hoi. Welkom. Yeah. Oh, kijk hier. Zo. Hij neemt ons mee in een winkel. Prachtige winkel. Prachtige winkel. Allemaal stoffen. We gaan lekker naar binnen. Allemaal vrouwen. Leuke, leuke meiden allemaal. Nou, het is een feest als je dus ontvangen wordt door deze dames. Die zijn enthousiast. Die zien er mooi uit. Die zien er prachtig uit. Ook prachtig gekleed. Look to that dress, you see? You see? Willebrord, die maakt zich druk om zijn uiterlijke stijl. Ik maak me druk om mijn lichamelijke stijl, dat soepel en helder is. Zijn lijf moet hij meer zorg geven. Ik zeg steeds tegen hem, ga rechtop staan. Yeah. You see me? Yes, you're more handsome than the other man. That's yes, mean, I'm right? A real man. Yeah? Well blessed. Ga jullie even daar staan, jongens, kom op. Als hij denkt dat ik er beter en mooier uitziet, helemaal top. Absolutely. I go with you. Oké. Okay. Oh, geef me een hand. Je moet nog een beetje scherp blijven, hè? Je mag dus je eigen stoffen uitzoeken en dan krijg je gewoon helemaal op maat gemaakt pak. Hoe bizar is dat? Is dat zo? Ja, dat is wat ze gaan doen. Ja. Dus eigenlijk gewoon haute couture in Noyan. En zij verstand van de couture? Hey, ik was een hele platte commerciële designer, maar ik neem het gewoon niet mee. Ja, je bent van de stoffen. Ja. Dat ik dat nog mag meemaken. Ja. Dat mij een pak wordt aangemeten. Jongens, zoek maar even de stof uit, hè? My name is Gerard. Let's go. Welk. Zo ga ik vaker een pak kopen, hè? I like to have the shirt that they can go anywhere, anywhere. This one can. Okay. But you have to get different colors, I think. Rijen, prachtige stoffen. OJ, wat vind je hiervan? Ik vind het best heftig, Barry. Maar zou dat te veel zijn als het een Colbert, een vestje en een broek? Ja, maar ik denk wel dat ze dan heel snel zoiets hebben van, heb je die man weer in dat pak? Ja, ja, denk ik aan. Ja. Dat is waar. Ja, dan sta je in de privé. En dan hebben we dat gehad. Dan. Een beetje wijd, hè? Ja. Yeah. I think I open this one a bit. Ja, yeah, but I don't want too tight. Okay, we do a bit looser for you. Yeah. This is too much. Yeah. I can't help. Too much of beer. Too much beer. Yeah. Ik ben gewoon heel gelukkig dat ze zo enthousiast zijn op mijn kameraden. Het zijn ontzettende leuke wijfies. En ze hebben ook humor inderdaad. En mooie lichamen. Prachtig. Ja? Prachtig. Kijk jij dan? Ja. Echt waar? Ja, dat vind ik heel mooi. Een vrouwenlichaam vind jij absoluut. Ook wel. Absoluut. Nee, maar ik vind vrouwen prachtig. Het breekt me uit als jij zo praat. You can make a little tighter, make him more sexy, because he wears too loose. You can make more tight. No. See? Like this. Je moet een beetje ruimte hebben. Yes? Okay, we make loose for you. Yes. Willebrord, what vind je hiervan? You know, when you come to try on, if you see too tight, we can do looser very easy. Yes. So that may look stuff. Als pak. Ja, als je erbij wil lopen als een Delft, dan moet je het gelijk kopen. Waarom kies je nou zo'n Delftblauw pak uit? Dus, omdat ik eigenlijk... Dat ziet er toch niet uit? En je loopt naast mij, dus daar moet je ook rekening mee houden. Ja. Maar je hebt altijd van een prachtige roze hemd en een roze das en een prachtige pak. En je wilt dat ik continu zo uitzie. Eigenlijk wel. I like the color very much. Ja, op een gegeven moment zakte moed mij in mijn schoenen en dan zie ik Peter met als een soort Pipo de Clown stof voor zich houden. Gerard, te veel? Te veel? Ja, ik vind voor jou heel, niet. Oprecht heel lelijk. Lelijk vind je het? Ik denk, ik moet nu de controle naar me toe trekken. Dat ze er goed uit komen te zien. En dat ze echt als gentleman naast mij gaan lopen. Snap je? I have an idea. Yes. They don't know how to dress well. You see? So I decide that we take this color. 1, 2, 3, 4, and that's it. Yes? Yes? Okay. So we have this one, and this. Yeah. Four blue, maybe better than the so we, I decided, yeah? Yeah, you decide which one you want. Okay, thank you. Yes.
de werken. Wij gaan weg en zij gaan gewoon die blauwe pakken maken. En die jongens weten van niks. En dat is het leuke. Je moet elkaar een beetje opnaaien, elkaar een beetje... Ik hoop dat ik het mee kan nemen voor ik nog vertrouwen. Ik vind het zo knap dat ze dat ook heel snel aanpakken allemaal. Gerard, te veel? Te veel? Ja, ik vind het echt oprecht heel lelijk. Willem Brood, zou dat mij leuk staan? Als pak? Als pak. Ik moest nu de controle naar me toe trekken. Dat ze er goed uit komen te zien. En dat ze echt als gentleman naast mij gaan lopen. Snap je? So we have this one and this. Ja. Yeah. Yes. Yeah. So I decided. Yeah? Yeah. En dan kunnen we de straat op en de mensen laten zien wat voor drie knappe kerels ik bij me heb. Ja, dat is toch geweldig? Helemaal top. Hey? Helemaal top. Ja, super, super. Hallo! Hallo! Hi. Hi. In Engeland, als je dit zou doen, is er een soort enorme, stijve, afstandelijke manier van goedemiddag, goedemorgen, whatever. En hier is het met open armen, vrolijk. I can try it on also. Yes, they're very excited. They're very curious. Oh, shoes. Good to see you again. Is this my apartment? This is my room. Oh. Thank you very much. Goodbye. Okay. Oh, wow. Oh, here. Yeah. This is mine. Nou, ben ik zo benieuwd. Ik denk dat jij er straks als een prachtige man zult uitzien en... Zou je dan met me willen omgaan als ik dan aangekleed ben? Ik wel, ik wel, ja. Hallo! Wauw! Ja, we komen naar buiten. Ik denk, shit, alle tinten blauw. Mooi blauw is die lelijk. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Jongens, jullie lijken net rocksterren gewoon. Kijk eens even. Je kan zeggen van hem wat je wil. Dat heeft hij goed, goed afgestemd. Ik moet Willy Brood wel gelijk geven. Wat zeg je? Wat? Sta je niet, zei je? Nee, ik zeg ik moet Willy Brood gelijk geven. Oh. De smaak en hoe prachtig het uitziet. De kleur, de blauw met het witte hemd. Ik voel me... God. Ik vind de schoenen wat minder geslaagd. Dat was een probleem. Kom eens hier. Waarom heeft hij geen schoenen? Because your foot too big. I know. Zijn voet is te groot. Dat ben ik wel eruit. I tried to find a side. But it's not your fault. Okay. When I used to work in the ballet, I always had this problem. Yeah. But I will find them, I promise. Okay. Not your fault. Gosh, ik ben echt sprakeloos. Wat gaan we zingen? We're one for the money, one for the show. Three, get ready now, go, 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 but don't you step on my blues and shoot. Ik wil graag hebben dat we een naam hebben. Ja? The Blue Boys. Ja, top. Nou, ik trek al mijn woorden terug over wat ik over jullie gezegd heb. Jullie boeren zijn en maar goed ook. Want je ziet toch, kleren maken de man. Waar of niet? Het maakt de sfeer ook beter. Ze voelen zich beter, ze zijn gezelliger, ze zijn vrolijker. Alleen maar door zo'n pak. Wat wil je nog meer? Tonight, when you come outside, you will be get a lost girlfriend tonight. A little girlfriend. Yes. Oh,